Een kleiner speelveld, glazen wanden, andere ballen en andere rackets. Dat zijn de voornaamste verschillen tussen tennis en padel. Maar er zijn nog veel meer aspecten die padel onderscheiden. Een heel groot verschil is ook dat je met z'n tweeën staat. Met tennis kan je toch altijd ook in je eentje oplossen. Doe je zelf alles fout of doe je zelf alles goed. En nu heb je toch ook wel altijd een maatje erbij. En ik denk dat dat ook wel heel belangrijk is dat je ook goed moet kunnen samenspelen. Want je moet het toch altijd met z'n tweeën doen. Ik denk dat dat een van de grootste verschillen is in de sport. Het allerbelangrijkste is dat je zoveel mogelijk ballen slaat in de verdediging. Want heel veel mensen die van tennis naar padel komen, die gaan heel veel de aanval opzoeken. Maar het is eigenlijk een spelletje waar je zo min mogelijk fouten moet maken. En dat doe je dus ook door zo veel mogelijk te verdedigen en de ander de fout te laten maken. Dat is echt het allerbelangrijkste. Het Noord-Brabantse duo Marijn en Tycho stonden al op jonge leeftijd op de tennisbaan. Die ervaring komt dan nu wel van pas. Het smash heb je misschien een voordeel, normale slagen. En ik denk dat je er wel gewoon echt een goed voordeel bij hebt. Dat je gewoon die basisslagen kan vanuit de tennis en zo het padel in kan gaan. Ja. Ik denk dat eigenlijk alle toppers die in Nederland spelen bijna allemaal hebben getennist. Maar ik denk dat het er wel, op een gegeven moment gaat het natuurlijk wel zo zijn dat kids als eerste sport gaan padellen. En ik denk als dat straks in Nederland ook echt zo gaat zijn en we zien dat in alle ontwikkelingen, dan mogen we daar denk ik ook heel trots op zijn. Ook het Limburgse duo Sanne en Lieke hebben een tennisachtergrond. Maar hoe word je nou echt beter in padel? Vooral heel rustig slaan en niet te hard willen slaan. Ik denk dat geef je jezelf veel meer tijd. Terwijl hard slaan is wel een voldoening, maar dan ben je niet altijd een punt mee. Dus ik denk dat dat de belangrijkste tip is voor iedereen. Het is wel echt leuk dat het gewoon zo'n groeiende sport is. Heel veel mensen spelen het ook, iedereen kan het spelen. We spelen ook met collega's, met vrienden die toch minder spelen, maar het gewoon leuk vinden om op de baan te staan. Dus dat maakt het wel echt heel leuk.